Het middelste gedeelte van de bovenkant pak ik op en dat doe ik in een elastiekje. Zorg ervoor dat het elastiekje niet te strak zit. Dan pak ik het onderste gedeelte en ook die doe ik in een staart. Ik pak steeds een pluk haar van de staart, zet de topsy-tail erin, de pluk haar gaat door de lus en ik trek het haar erdoor. De punt, dan stop ik de topsy-tail door het elastiek, pluk je erdoor en ook die trek ik er weer door. Doe dit niet te strak. Je kan ze ook gewoon nog eventjes wat losser halen. Zo ga je steeds verder, net zo lang totdat alle haren op zijn. Kijk goed waar je de plukken wil. Topsy-tail erin en je haalt hem er weer door. Ook het laatste puntje zet ik erin en werk hem weg. Op deze manier heb je geen schuifspeldjes nodig. Hier heb ik één staart gemaakt bovenop en ga ik ook net zo lang door totdat alle haren weer op zijn. Om het wat rommeliger te krijgen, ga ik de plukjes een beetje los trekken. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!